Where did you play, I was Palermo? filming for that TV show, Festival Bar. Okay. So what, are we doing words and then this? Or? Yeah, I'm gonna, and we're gonna film 2 songs of you. Yeah. Oh, you just arrived today? Yeah, I got here at about lunchtime. You took a little nap, I heard. Yeah, I had to sleep, yeah, because I hadn't had any sleep. So, Yeah. but I've done it now. Sweet and sour. Yeah. Can you tell me about that? Yeah, when I was about 10, me and my best friend Juliet loved salt and pepper. We loved salt and pepper, and we used to have rap battles when we used to go away with school for a week. We used to sit. We used to bunk off like the activity. We used to go and sit and like battle the whole Salt and Pepper album down. The whole Salt and Pepper album would be there like, no, that's better than me. Ha, you fucked up. No, that's ha, like that. The whole thing. Like we just did the whole thing, and yeah. And then I think then we just wanted to do a band, and yeah, it was a bit close to home. Sweet and sour, salt and pepper, but we loved them. Are we doing the interview yet? Yeah, we're talking. Just were the first few questions. Oh, cool. Okay. Oh, cool. When did you start playing an instrument? I think I was about 11 when my brother got his first guitar, and I just used to play it whenever he was out the house. Whenever he left the house, I'd grab his guitar, play it, and then when I was about 13, I got my own guitar, and then so I stopped. And I think around that same age, my brother bought his first proper electric guitar. He had a shit one. He bought like a third-hand Stratocaster, and that was the most beautiful thing I'd ever seen. Yeah. And even when he was out the house, I was so scared to play it because it was one of them things that I thought he'd just be able to tell. You know what I mean? Yeah. I just thought he'll know if I touch this guitar, it's so beautiful. He would just know. So I never did. Sorry. And another one. Rewind, selector, come on. Wish I could say it breaks my heart like you did end up again. It's not that we grew apart. My nightingale no longer singing. It's something I know you can't do. You separate sex with emotion. I sleep alone. The sun comes up. Was your father's jazz collection at... When my dad moved out of my house, I was too young. Like, I was really young. So his music wasn't there, you know. It was just, he used to listen to, like, Sinatra in the car. And that's what I equated my dad with Frank Sinatra, you know. And it was really my brother's music collection. When my brother went to university, he left his stereo and it had a 3 CD changer, and at the time no one had shit with a CD changer, and I was like, oh my god, you can put 3 CDs on and select any song from any of the 3 CDs at random, you know. And he left his music collection, which back then wasn't prolific. He had like 200 CDs, but to me that was it, you know. He had the best shit. He had Thelonious Monk and Bechet, and you know, he had all Miles Davis records, and you know, and he had other stuff. You know, he had a lot of Hendrix, a lot of Dylan. You know, it was really nice to have him go away and leave me with all his music, because when he lived with me, I'd be like, I'm gonna take this album, and he'd be like, no, you're not. You also took his room then. That's what I did when my brother left. Did you? I took his music also and his room. I didn't want his room. His room smelled. Just to be stronger than me. You've been here 7 years longer than me. Don't you know you're supposed to be the man? Not pale in comparison to who you think I am. You always want to talk it through. I don't care. Mel's first guest is a jazz singer-songwriter who scored a Brit nomination with her debut album. It's Amy Winehouse. I feel like a lady. And you're my lady boy. I'm not, but it's right. That's from a song called Stronger Than Me by Amy Winehouse, ladies and gentlemen. Round of applause came from Amy there. That's just You my lady boy, just to be stronger.
what to stay yo longer than frozen sugar. Now why you always put me in control? All I need is for my man to live up to his role. Always wanna talk it through. I'm okay. Always have to comfort you every day. But that's what I need you to do. Are you gay? Dit is wel het nieuwe cool, zeg maar. Gelijk. Ik was gelijk verslaafd, verliefd. Ja, heel veel smol. En gewoon super rauw. Helemaal niet gepolijst. Maar zoals zo vaak in mijn leven, pas als ik die artiest dan live zie, dan raak ik helemaal in de banden van. Het was bij haar ook. So many lessons to learn. I said you don't know what love is. Get a grip. Vanaf het moment dat ze achter die microfoon ging staan en die strop opentrok, hadden wij al zoiets van, wat gebeurt hier, joh? Zij hoefde echt niks te doen om deze zaal te vullen. Dat gaf, denk ik, de grootte van haar talent aan, of de reikwijdte van haar stem. Voor aanvang van het concert wist je al, dat is een concert waar je als fotograaf, beginnend popfotograaf, bij moet zijn. Het gevoel dat ik history had meegemaakt, want ik zat de volgende dag meteen te googlen van zijn er al recensies. En er was er eentje, ik weet niet meer welke krant. En het was iets als een sloerie met een dijk van een stem. You should be stronger. Ik had haar in 2004 geïnterviewd als een redelijk voluptueuze dame. Die er wel gezond uitzag. En 2007 in Paradiso, hier in Paradiso. En toen ben ik me wel rot geschrokken. Ik dacht, waar is ze nou? Want ik zie haar niet. En toen zat ze dus op het toilet. Maar daar zat ze dus te bellen met haar man, met haar toenmalige echtgenoot Blake. Ik heb haar live gezien, ja. We waren nogal uitgelaten, want we stonden zelf op het podium en we wisten over een paar uur gaan we naar Paradiso, gaan we Amy live zien. Ik zag haar daar in de kleedkamers, dus in de kelder bij Paradiso. En er was echt al een stuk magerder en het was echt wel een andere Amy dan 3 jaar daarvoor sowieso. Ja, mensen zaten enorm te wachten op muziek die een soort nostalgisch karakter had en die kwaliteit van vroeger had. Ik denk dat het ook te maken had met de popmuziek die wat platter werd en wat sleetser werd in die tijd. En toen in één keer kwam er zo'n gevoel van, waar is de echte groef nog in de muziek? En daar zat zij natuurlijk precies op de piek van die behoefte, kwam zij met haar plaat. En zij had natuurlijk ook echt groef in haar leven, zou ik maar zeggen. We gaan naar muziek. Ze is nauwelijks 20 jaar, maar in Engeland is ze al in recordtempo bezig om wereldster te worden. Binnenkort gaat ze de rest van Europa veroveren. Maar ze begint hier bij ons, want haar televisiedebuut hier in Nederland is bij Rijman en Slaat. En we zijn er trots op, dus geef haar een warm applaus. Amy Winehouse. Stronger than me. You've been here 7 years longer than me. Don't you know you're supposed to be the man? Now pale in comparison to who you think I am, 'cause you always want to talk it through. I don't care. Ik was in Londen om te scouten voor comedy. Ik werkte voor een programma Rijman en Slaat. En daarvoor ging ik regelmatig naar het buitenland. En ik las de Time Out. En daar stond een interview met Amy Winehouse, die ik niet echt kende. In de kop stond, geloof ik, I want to get old being a fat old jazz singer. Dat vond ik heel karakteristiek voor zo'n jonge dame, weet je wel. En die avond zouden zij optreden in het jazzcafé in Londen, in Camden. Haar achtertuin, zeg maar, waar zij is opgegroeid. En heb ik wat opnames gemaakt met een heel simpel cameraatje. Ik stond achterin en ik zag een jong, onschuldig meisje met een fantastische stem en een net iets te grote jurk. En een hele grote gitaar op een podium staan met een fantastische band. En ik was echt wel heel erg onder de indruk. Want er stond echt wel een mens. Echt, die nog gewoon echt een beginnend artiest. Weet je wel, hoe ze ook... het jurkje was gewoon
te groot. En dat bandje viel de hele tijd van haar schouder af. En dan zat ze dan weer tijdens het lullen met het publiek en met de band... zat ze dat weer goed te doen. En de broer stond ergens in het publiek. En dan zat ze dan moest ze nog zoeken. En where's my brother, zegt ze dan op een gegeven moment. En dan zwaait ze ook naar hem. Ja, dat zijn dingen die doe je niet meer als je gevestigd bent of zo. Weet je wel. En dit was een van de laatste shows nog voordat ze zou doorknallen. Want die plaat is in oktober 2003 uitgekomen. En dit was januari 2004. Dus daarna ging ze de wereld bestormen. 'Cause you all look the same. Everyone knows your name. And that's your whole claim to fame. Never miss a night, 'cause your dream in life is to be... Ik vond haar geweldig en ik wilde haar in het programma hebben. Dan moet je bij de platenmaatschappij zijn, bij Universal. En ze zeiden, ja, we hebben wel een clip ontvangen van haar. We moeten het gaan promoten, maar we gaan er nog niet heel hoog op inzetten. Ze zagen het niet zo zitten in er nog? Nog niet, nee, niet echt. Ze waren niet heel erg overtuigd. En nou ja, dat kan. Na 3 dagen kreeg ik dan een antwoord van, ja, oké, we hebben het besproken en... we gaan het doen, maar niet met band. Dat zou dan te duur zijn. Dus we vliegen haar dan in met de gitarist. Ik zeg, ja, ik vind het allemaal best, zolang zij er maar is. En toen kwam ze naar het programma. Het is ook een hele mooie opname, vond ik. En je ziet ook hoe laconiek ze daar staat. Het is gewoon eventjes met een vinger in je neus bij wijze van... knalt ze dat er dan uit. Of young love's joy, and I feel like a lady, and you my lady boy. You said don't respect, I made you. I thought you had so many lessons to learn. I said you don't know what love is. Dat was in Rotterdam. Volgens mij waar Rijman Laat werd opgenomen. Dat kan ik me nog herinneren. Het was ook al een beetje hectisch en toch, ja, het was allemaal een beetje tussendoor. Sterker nog, ik werd een beetje overgehaald om haar te interviewen. Ik werkte destijds bij de Telegraaf en ja goed, hè, ze wilden graag haar breken, zoals het mooi heet. En ja, ik werd wel meteen, zeg maar, gecharmeerd van heel haar houding. Dat nonchalante, beetje ordinair. Hè. Ze had dat hele typische Noord-Londens accent had ze. Dus ja, en ze was gewoon super brutaal. Ze zei ook ja, echt dingen over de pers, dat ze dat scheid aan had. En ze was heel direct en dat vond ik wel heel mooi. Ja, ze deed niet echt het best om te shinen. En ja, dan sta je bij mij al 10-0 voor, zeg maar. Ik was betoverd door haar stem, maar die plaat pakte me niet meteen. Ik vond het een beetje een rare mengeling van trip-hop en funk en soul. En er werd toen in Engeland al heel druk over haar gedaan. Maar ik pakte het niet. Ik had niet meteen gezegd van wauw, hier hebben we de next big thing. Dat had ik niet meteen. Ik had haar live gezien. Toen was het natuurlijk nog niet die ster. Dat was gewoon een aankomend talentje, zeg maar. It breaks my heart like you did in the beginning. It's not that we grow apart. My nightingale no longer singing. It's something I know you can't do. Ik zag haar voor het eerst in Rotterdam. Bij het festival waar ze toen optrad. Toen had ze net dat debuutalbum uit, Frank. En toen was ze zo'n beetje ordinair meisje. Zeer kort gerokt. Zo'n piercing boven de lip, meen ik. Dikke, beetje ordinaire make-up. En ze, ja, een beetje zo'n kauwgomknauwend type. Toen was het ook nog niet bijvoorbeeld een volle zaal of zo. Weet je wel, ze was echt nog duidelijk in opmars. En je kon nog niet helemaal zien of, nou ja, zoals dat dan gaat met zo'n eerste plaat, of dat, nou ja, gewoon lang en bestendig zou kunnen zijn. Op het podium nog een beetje ongemakkelijk, sjorrend aan dat veel te korte rokje, weet je wel. Maar wat eruit kwam, namelijk die stem, dat was echt gelijk raak. You'll never get mama right.
like two ships passing in the night. Ik was ontroerd toen ik haar zag aan de kade, dat ze zo zong op de bolder aan de Maas. Zo heel klein, het miesde een beetje. En dan ging ze eigenlijk recht vanuit haar hart zingen. En dat was zo mooi. If I turn my head, yours is a familiar face. But that don't make your place safe. And my bed, my bed, my bed. Gisteren stond ze nog in de Rotterdamse haven voor Rotterdam Import. En nu zit ze, godzijdank, bij mij aan tafel. Amy, welcome, Amy Winehouse. Hi. I'm going to ask you 5 questions. You can get 1 point per correctly answered question. That's all. Okay, let's get started. Question number 1. Yesterday you performed at the Rotterdam Import Festival. What band opened the big stage whose singer is called Sia? Oh, 07. That's correct. Yeah, first point in the pocket. Ik maakte een radioprogramma op 3FM. Dat heet That's Live. Dat heb ik bijna 14 jaar gedaan. Een live muziekprogramma waarin we altijd 1 artiest centraal stelden en 2 uur radio maakten. Waarin ze dus 4 nummers van zichzelf konden doen. En we speelden een quizje en ik deed een interview. En het publiek mocht wat vragen stellen. Maar toen kregen wij dus vanuit de platenmaatschappij het voorstel: jullie mogen Keen, maar dan moeten jullie dit meisje, werd er heel oneerbiedig gezegd, ook bijnemen als een soort barterdeal. Maar als je van, wie is dat dan? Amy Winehouse. Nou, die plaat die was toen net uit. Dus geluisterd. Te gek, leuk, dus laat maar komen. Dus we hadden Keen. En we kregen Amy Winehouse iets later. En dat was te gek. Dat was gewoon echt te gek. Dus ze kwam binnen en dan gaf je er geen stuiver voor. Want ze was heel timide. Mag ik een applaus voor Amy Winehouse? Maar vanaf het moment dat ze achter die microfoon ging staan en die strot opentrok, hadden wij al zoiets van, wat gebeurt hier, joh? Your neighbors were screaming. I don't have a key for downstairs. So I punched all the buzzers, hoping you wouldn't be there. And now my head's hurting, 'cause you say I always get my way. Well, you were in the shower when I got there. Yeah, I'd have wanted to stay, but I got nothing to say. En zij was daar dus om promo te doen. Dus ik kan me voorstellen dat zij binnen was gekomen en misschien heeft gedacht, oh mijn god, wat doe ik hier? Of zoiets had van, nou, die staat wel heel kaal en in je blote reet daar voor niks op zo'n kutpodiumpje met alleen een gitarist. Dus uiteindelijk vroeg ze om wat te drinken. En dat was een fles rode wijn. En we hadden een bar daar. En die fles rode wijn ging open. En na een glas of 2, 3 werd het al wat losser. En dit was 11:30 's ochtends? Dit was 's morgens, ja. En het interview was heel leuk. Okay, what are your holiday plans for this summer? Do you don't have a holiday? You're busy as well? You're going to do festivals? Festivals, which is holiday to me, kind of. And I'd like to go away and write for a while, you know, like Barbados or somewhere. Yeah, because I heard you say that you don't have enough songs yet for your live performances to fill 1.5 hour. Yeah. We stand at like 1 hour 10, and I would love to do a really long set. I'd like to be on stage for 2 hours, you know, definitely. En het werd steeds losser en steeds leuker ook. En na afloop van de uitzending heeft ze me enorm bedankt. En altijd als ze dan zou komen spelen, dan moest ik komen. En dan moest ik zeggen dat ik dan ook achteraf gedag moest komen zeggen. Het was echt heel open en heel tof. En uiteindelijk weet ik dat ze op mijn rechterknie zat met alles en iedereen eromheen. Ze zat te lullen en ze zat te zingen. En dus ze was helemaal los. Wish I could say it breaks my heart like you did in the beginning.
eerste album wat ik hoorde was Frank. Ik kreeg via een muziekcollega toegeduwd. En ja, ik was wel onder de indruk. Ja, ik denk dat ik dat het nog steeds het beste album vind. Ik vond het zo tof, omdat het zo scherp is. Ik vond het heel gaaf dat er een enorme mix van stijlen te horen was op het album. En natuurlijk vond ik haar meteen indrukwekkend. En nog meer toen ik hoorde hoe jong ze was. Toen dacht ik eerst, oh, dit is een oudere zangeres of van vroeger. En toen kwam ik er dus achter dat het album Frank was. En toen dacht ik, oké, wat is dit? But you were in the shower when I got there. And I don't wanted to stay. But I got nothing to say. You're so beautiful before today. Ik vond Frank vrijer. Mark Ronson, de producer van Back to Black, heeft een waanzinnige plaat gemaakt en haar uiteindelijk tot de beroemdheid gemaakt die ze geworden is. Maar Frank was nog met een hele experimentele producer, met meerdere mensen gemaakt. En daar zat nog een hele vrije jazztrack in, er zat reggae in, er zat pop in, er zat echte oude stijl jazz in. En die vrijheid en het plezier, en ze was toen ook nog onbevangener en ook misschien wat verlegener en meer op zoek naar wat ze nou precies was en wie ze was en wat ze zou willen worden. En dat hoorde je allemaal in die platen. En ik zat zelf ook een beetje in mijn jaren 20 op zoek naar alles. Dus dat resoneerde heel goed bij mij. Ja, ze had ook wel iets heel bijzonders wat voor mij wel symbool staat voor die hele jazz-pop-periode die toen zo populair was. Dus Norah Jones en de Jamie Cullum. Nu wil ik niet zeggen dat Amy Winehouse als hen klonk, maar ze had wel die achtergrond dat ze wist wie King Pleasure was. Ja. King fucking Pleasure, niemand kent dat, behalve ik. Dus ik dacht eindelijk iemand die weet wat vocalize is en die achtergrond heeft. En eigenlijk was ze natuurlijk gewoon een blueszangeres. En dan in dat frisse sausje van Frank gegoten. Ja, want ze is ook wel heel erg instrumentalist. Meer dan zangeres zelfs. Of meer, nou ja, dat hoor je ook heel erg terug in de manier waarop ze zingt. En de stukken die ze op Frank zingt, Moody's Mood for Love, vocalies op zo'n stuk van James Moody, dat zijn wel keuzes die niet elke zangeres zomaar maakt om op zo'n debuutalbum te plaatsen. Die jazz die ze zong. En ze was dan bijvoorbeeld geïnspireerd door Ella Fitzgerald. Just a jackknife. En ze had een beetje afgekeken bij Sarah Vaughan hoe je dat doet met timing. I got rhythm, I got music, I got my man who could ask for anything. En ze luisterde van Charlie Parker tot Thelonious Monk. Dat vond ik echt opvallend voor een ze was begin 20 toen. Ik begon op een gegeven moment over Dusty Springfield en Billie Holiday en Ella Fitzgerald. En ik merkte toen meteen dat haar interesse voor jazz groot was, maar ook haar kennis. Je hoort dat zij vroeger veel geluisterd heeft naar jazz. Dus ik denk dat zij dat gewoon helemaal ingeademd heeft en eigen heeft gemaakt. En dat was mijn eerste associatie. Maar dat komt ook omdat je gewoon niet... Dat genre nieuw bestond volgens mij niet. Niet dat ik wist in ieder geval. Nostalgische muziek die ooit zo goed was. En hoe ga je dat nou vertalen naar de generatie van nu? En dat deed zij natuurlijk fantastisch. Want zij had Dinah Washington in haar achterhoofd zitten zo'n beetje. Maar dat deed ze met een swag. Dat woord moet je niet gebruiken, maar toch besnappen wat ik bedoel. En met een stijl en met een overtuiging en een coolheid die je ook op geen enkele manier meer als kitsch aanvoelde. En dat maakte het zo fantastisch. Dus heel veel jonge mensen die jazz zongen waren toch een klein sneertje naar Jamie Cullum. Dat was een beetje imiteren van wat er toen vroeger was door een jong iemand. En zij deed het eigenlijk met een frisheid waardoor het weer nieuw leven kreeg. En dat is denk ik de reden van haar succes. 'Cause you want me to be lonely. Now how can I put it
It's not cheating. Well, you are my mind. Yeah, she like love yes, Jazz was the first music that I really ever loved, you know. So I don't know, it was the first music that I ever really connected to and could get a lot from. Jazz taught me how to sing, you know. It wasn't school or whatever, it was just listening to my favorite singers, you know. Who were you listening to then? Dinah Washington, Sarah Vaughan, and Minnie Riperton, who is really a jazz singer, but, you know, Denise Williams. I was trying to do a straight jazz, hip-hop cross, but, you know, I'd like to think it's new. Well, it is new, you know, because I write music that's of my time. I'm not about keeping jazz where it was, you know. I'm not about singing covers. I mean, when I don't have a grasp on reality anymore or the real world, you know, when I'm older, I mean, you know, and I've had a family and all this, you know, I'll go to Vegas and I'll just sing covers until I'm dead. But for now, you know, it's important to me to be off my time and to write stuff that reflects my time and my attitudes and people who are like-minded, you know, their attitudes, so. Yeah, but you probably want to keep writing your own songs, I think. Yeah, I just want to write until there's no more songs left in me. And then go to Vegas. Yeah, and then go to Vegas. Yes, I got to know you now. We may never meet again. Yes, I got to know you now. We may never meet again. Yes, I got to know you now. We may never meet again. Thank you. That's a tune called Know You Now. This is a song called October Song, which I wrote about a canary I used to have that died within about a month. I went, you know, it's a beautiful bird. She was a really beautiful bird. I was devastated. I wrote a song for her, you know, because I thought I might as well try and get some money back off that £120 I spent off the nice cage and all that shit. Today, my bird flew away, tried to find her big blue jay. Starlight, before she took light, I sung a lullaby of her every night. Haar songstructuur en de onderwerpen van teksten waren zo bijzonder en zulke mooie beeldspraken dat was echt vakwerk. Plus, het was niet couplet, refrein. Het was niet volgens die. Het waren soms hele bijzondere structuren waar ik zelf nog nooit aan had gedacht. Dus ik heb er ook nog wat van opgestoken. En bij haar vond ik het tof dat het heeft iets heel tragisch, alle teksten, maar het heeft ook iets heel humoristisch en iets scherps. Dus ze heeft de hele tijd dat je denkt, een soort van snappy. Het kon ik super, dat kan ik altijd waarderen, maar toen al helemaal, dan ben je 15. Dus ja, dat was echt een ontdekking. Maar ze pakte gewoon onderwerpen uit haar omgeving, uit het alledaagse.
Het waren gewoon haar persoonlijke frustraties. Ze hield het heel dichtbij. Ze heeft ook een liedje gemaakt over haar vader en zijn minnaressen. Op een gegeven moment was ze gewoon daar heel duidelijk over. Van, ik heb het dus niet van een vreemde. Daar zei ze nog eigenlijk veel groffere dingen over. Want haar vader was ook maar iemand die zijn lul achterna liep. The tune called What Is It About Men? About my daddy. Yeah. No, it's not an our situation. You know. Oh, it's cool now. At the time, though, you know. Go on, baby. Go on, baby. Understand. Once he was a family man, so surely I would never ever go through it first hand. Or the shit my mama hated, I can't help but demonstrate my Freudian faith. So if you write about the things you do, is it then like the things you've gone through? Is it, Yeah, I write about, you know, the way I feel about things and, you know, just average shit that a 20-year-old girl would write, you know what I mean? But if you write about the things you have gone through, Yeah. we have to wait a while then for your next album? Oh, yeah, well, I need some time off. Or do you live a vibrant and intense life? Well, I lead a pretty intense life, but that's just because I never stop working and I get to do music a lot. Under my bed, and I question myself again. What is it about me? Now my destructive side has grown all my wide, and I question myself again. What is it about me? When you write your songs and they're so intimate and private, how did you feel the first time you was doing it live and people were staring at you? Well, doing it live is you don't really think I'm laying myself on the line. You think these songs are the real me, so I'm putting it out there. It's when I'm doing it live, that's different. But when I get kind of upset when I do some of the songs live because they're deep. You know, like You Sent Me Flying. When I do it on stage, by the end of it, I'm like in tears. You know, it's about me liking a man who doesn't even know I'm alive. You know, and it always upsets me, that song. Well, although he's nothing, you're in the scheme of my life. Just as the blood of my brutality. And I'm not used to this, no. I don't change, but now I say when my consequences thrust in my face, in my face. And the melodramas of my day deliver blows. Just to pass your rejection, it just goes to show. It's some simple attraction that reflects right back to me. So I'm not as into you as I appear to be. And although my pride is not easily disturbed. When I wrote them at the time, when I listened to them, it's harsh. It's my private life. So it's always hard to dig something out of dig it out of yourself, you know what I mean? It's always hard because it's not just you writing what you think would sound nice, it's you writing about your feelings that sometimes you don't want to admit to. You know, like, I won't be honest with myself in my everyday life, but when I sit down and write something down, you know, I'll be brutal, you know, I'll just say it like it is because music is the one place where I can do that, and if I didn't have that, then I don't know what I'd do. They tried to make me go to rehab. I said no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, no, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks
Just try to make me go to rehab. I won't go. Ze liet zich op een gegeven moment inspireren door meidengroepen uit de jaren 60. Martha Reeves en de Vandellas en de Ronettes. En waarom vond ze dat leuk? Toen had ze verkering met een vriendje met wie ze graag poolde. Ze ging naar een poolcafé en daar stond zo'n ouderwetse jukebox. En daar klonk van die coole, melancholische muziek. He left no time to regret. Maar ik denk dat het feit dat haar imago zo veranderd was, is bijna alsof het bedacht was door een team. Maar ik denk toch dat dat helemaal organisch is ontstaan. Dat ze gewoon dacht, ik wil dit haar, ik wil deze eyeliner. En het heeft denk ik wel bijgedragen tot het succes. Want het plaatje matchte zo goed met die muziek. Dat is bijna alsof er een team achter zat. You went back to what you know. So far removed from all that we went through. Er zat denk ik geen concept achter, maar het was wel een concept natuurlijk. Ineens was het een concept. Het was een soort afgerond artiestbeeld. En dat was zo gegroeid. En dat kwam ook door het leven wat ze denk ik toen leidde. Dit vond ze ook wat ze wilde uitstralen. En daar was ze bij die eerste plaat gewoon nog echt nog een beetje naar op zoek. En Mark Ronson, producent van Back to Black, die snapte dat precies wat daarbij paste, muzikaal ook. En die heeft gewoon goed geluisterd naar haar voorkeuren en ook de muziek waar zij van hield. En dus dat matchte perfect, denk ik. Ook haar look, haar voorkomen, haar rock'n'roll imago inmiddels, wat toen al best wel bekend was geworden. Dat paste natuurlijk heel goed bij wat ze toen maakte. Back to Black is zo hartverscheurend. En die teksten zijn zo verschrikkelijk, eigenlijk. Meet you downstairs in the bar and her. Your rolled up sleeves in your skull t-shirt. You say, why did you... Het was haar manier om de frustratie van zich af te schrijven. Om alles wat donker was en naar in haar hart, om dat naar buiten te brengen. Want over datzelfde vriendje van het poolcafé gesproken. Toen het echt slecht ging en ze uit elkaar gingen, toen was ze gelijk een week dronken en lag ze op de keukenvloer. Wat je dan vervolgens weer terug hoort in het liedje You know I'm no good. I cheated myself. Like I knew I would. I told you I was trouble. You know that I'm no good. Je hoeft niet eens naar de tekst te luisteren om te merken dat ze geen niemendalletje zingt. Ik bedoel, als je 3 nummers hebt gehoord, dan dan springen de veters uit je schoenen. You don't owe nothing to me but to walk away. I have no capacity. He walks away, the sun goes down. He takes the day, but I'm home and in your grave. Als je die teksten leest, dat is het script van haar leven. Maar toch gaf het mij altijd wel een beetje een triest gevoel, ja. Dus ik denk dat dat trieste gevoel heeft bijgedragen tot het succes. Ook bij mensen die er niet mee bezig waren met de betekenis, die voelen toch onbewust van, er zit pijn. Even if I stop wanting you and perspective pushes through, I'll be some next man's other woman's son. I cannot play myself again. I should just be my own best friend. I fuck myself in the head where still for me. Ze is zo op zoek naar een anker, zo op zoek naar iemand die haar vader zou moeten vervangen, die toen ze 16 was, maar het gezin verliet. Je voelt het in al die teksten, dat ze zo is op zoek naar iemand waar ze misschien hopelijk aan kan hechten. Back to Black. Dat is zo verdrietig. Dat gaat zo over alleen zijn en over alleen gelaten worden door alles en iedereen. Gaat ook over liefde, maar ook over dat je het uiteindelijk alleen moet doen. En dat lukt niet. Ik had het gevoel dat bij de eerste plaat nog van een
meisje / vrouw is die een geweldige stem heeft en waar een plaat omheen geproduceerd wordt. En die tweede plaat vertelt in één keer het levensverhaal van de vrouw die op het podium staat. He left no time to regret. Kept his dick wet. De manier hoe ze staat, de pose, dat licht door de benen. Dit was wel de enige foto die, van de hele serie die ik gemaakt heb... die er wel uitsprong voor mij. De foto is in de loop der tijd... heeft die voor mij heel veel emotionele waarde gekregen ook. Ik heb haar nooit gekend, ik heb haar nooit ontmoet. Ik was er die avond bij. Maar ik heb wel in mezelf en voor mezelf een band of een relatie met haar opgebouwd door die avond. En door alles wat het me gebracht heeft. Begin 2008 won ik met die zwart-wit foto de eerste prijs in de zilveren camera. Een fotograaf die wordt aan het einde van zijn carrière, althans zo ervaar ik het, herinnerd aan 1 of 2 foto's die hij in al die jaren gemaakt heeft. En ik vrees een beetje dat ik die foto aan het begin van mijn carrière gemaakt heb. Thank you. Er wordt op een gegeven moment een tournee voor iemand bedacht. Ja, daar moet Amsterdam in, Europa. En Hamburg moet erin en Parijs moet erin. En als je Amsterdam doet, ja, dan doe je Paradiso. Het was echt super kort dag. Ik denk dat het een maandje of misschien 3 weken van tevoren was... dat ik een telefoontje kreeg van de agent van... ze wil een optreden doen in Amsterdam. Nou, er kon helemaal niks meer geboekt worden, want alle zalen zaten vol. En toen, ik weet niet eens meer wie met het geniale idee kwam. Ik denk eigenlijk dat het Jan Willem van Paradiso was. Die zei, laten we het in de nacht doen. Het moest die avond en wij hadden iets... Ik heb niet eens nu nagekeken wat er stond, maar dat kon alleen maar een nachtconcert worden. Dan wordt het een nachtconcert. Ze zou om volgens mij 1 uur beginnen, als ik me niet vergis. En 2 weken van tevoren hebben we die show in de verkoop gezet. Een kaartje kostte €15. Ja, het was zeker de hottest ticket in town. Ik had geluk, ik had een kaartje. En niet eens via. Ik had gewoon een kaartje gekocht. Ik was hierbij. Ik denk dat het zal weer uitverkocht zijn, laat maar. Dit keer had ik het al helemaal opgegeven. En toen zei Ulko, mijn beste vriend, we hebben nog een kaartje, ga je mee? En toen zei ik, ja, oké. Iedereen had overal kaartjes vandaan geregeld en geritseld. Dit moeten we zien. Amy komt eindelijk naar Nederland. En we wilden dit meemaken. Het was een beetje een geheime avond, hè? Geheime nacht, iedereen zat daar. En dat maakte de sfeer ook. Maar het was druk en het was vol en daar hing een soort... Nou, daar gaat ze komen. I couldn't resist him. His eyes were like yours. His hair was exactly your shade of brown. Een vaste avond. Ik denk dat ik me het meest heb verbaasd over de discrepantie tussen energie van Amy. Want zij stond best wel stil. En weet je, die stem die ging alle kanten op en die growlde. En er was zoveel energie. Vocaal was het fantastisch, want het was Amy Winehouse in haar beste doen. En er zat ook al dat een beetje typische Amy Winehouse in. Er gebeurde van alles op het podium. Er zat die achtergronddansers die heel energiek waren. Die waren helemaal over de top. Dus het was een soort 2 werelden. Meet you downstairs in the bar. Your rolled up sleeves and your skull t-shirt. You said, what did you do? Get him today. He'll snuff me out like I was decorated. Alles voelde ook een beetje alsof het niet paste. Ze had ook de grote hakken aan waar ze niet helemaal makkelijk op stond. Die enorme beehive op haar hoofd, maar ook haar succes wel. Het leek wel alsof dat ook nog niet helemaal matchte met wat ze kon dragen op dat moment.
Je zag een soort mooie mix van verlegenheid. Het zag er natuurlijk prachtig uit. En coole outfit. En die 2 jongens of 3 jongens die dansten. Weet je. Wanneer zag je dat nou? Weet je? Een achtergrondkoortje van mannen die leuke dansjes doen. Het was allemaal zo perfect en leuk. En je zag gewoon zelf dat ze heel verlegen ook was. Bescheiden over wat ze deed. Wel, als ze erin zat, dan ging ze ook. Maar dan was ze klaar en dan stond ze weer een beetje zo met die schoudertjes. Ik vond haar ook heel aandoenlijk. Weet je. Het is echt iemand die je wil omarmen. Love is a losing game. 5-story fire, yes, you can. Love is a losing game. Amy Winehouse had een heel kort, strak, in mijn herinnering zwart jurkje aan met zulke stiletto-hakken eronder. En wat ik me kan herinneren is, na elk nummer... Dus dan, de band was nog aan het bewegen en de zangers waren nog aan het bewegen. En Amy Winehouse had al afscheid genomen van het nummer en was op weg naar het glas. En dan gebeurde dit, ook in slow motion. Dus met dat hele korte rokje, die hele hoge hakken. En dan werd het glas gepakt en dan keek ze zo half naar het publiek en naar de band en zo naar de drummer. En dan zetten ze dat weer weg. En dat was een soort, ik vond het een soort absurdistisch plaatje. Omdat dus, er was heel veel energie in Paradiso. Het publiek, iedereen was helemaal in die muziek. En zij was alweer met dat drankje. Ze had alweer afscheid genomen. Nou, deze foto die kwam ik dus eigenlijk dit jaar pas tegen. En ineens viel mijn oog daarop. Omdat ze zo onherkenbaar in beeld zit. Omdat je de gezicht en de ogen niet ziet. Maar inmiddels heeft ze zo'n iconisch uiterlijk gekregen dat je meteen ziet dat het Amy Winehouse is. En dit moment dat ze in gedachten verzonken is, ik weet niet, ze zit zo in haar eigen wereld hier. Ja, of ze nou in de hoofd ondertussen het boodschappenlijstje aan het maken was, of bij de geliefde was, of bij de vader of waar dan ook. Het kan allemaal. Ze had iets heel nonchalants. Dus zoals ze zong, was ze ook op het podium. Ze ramden die nummers achter elkaar. Er waren weinig momentjes van een gesprek met het publiek tussendoor. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water. Zij maakt helemaal geen contact met het publiek. Waarop ik alleen maar kon zeggen of denken, ik weet niet, godzijdank niet. Ik maak contact met haar als luisteraar via wat ze zingt. Are you happy there? Are you happy in the ride? Wat moet ik? Ik vond ook, dat is een van de dingen die ik heel erg geweldig aan haar vond, is dat ze zo op een bepaalde manier toch heel close met die band was. Ze was een muzikante tussen de muzikanten. Soms kan je ook bij zangeressen zien van, zij is one of the guys. En zij geeft ook echt wat er achter haar gebeurt, daar geeft ze om. Ik zag dat bij haar en ik vond dat sprak me meteen aan. En dat zag ik alleen maar door een paar blikken naar die jongens en hoe zij naar haar keken, weet je. Haast verliefd, zo keken ze naar haar, weet je. Ze stonden echt achter haar zo. So I think we pretty much exhausted every song I have on my album, so I thought I'd play you some. Het was maar een uur. Het was legendarisch. En daarna in de catacombe met een Amy Winehouse zonder jurk, maar in een witte tanktop met een spijkerbroek vodka drinken. Was echt super gezellig. Want je bent nog even backstage gegaan? Ja, dat was de uitnodiging. Dat had ze het gezegd. Als ik me goed herinner, waren er toen al in Europa shows gecanceld geweest. Dus ergens knaagt er dan wel iets in je achterhoofd van, het zal toch niet ook bij ons gaan gebeuren. Maar goed, toen de band komt binnen, de tourmanager komt binnen, de spullen komen binnen, alles is er. Dus je denkt, dat kan niet missen. Allemaal later deze avond, maar zoals gezegd, Crash It nu. Ja, Crash It. Eigenlijk stond Amy Winehouse gepland.
weet niet precies wat er misging. Ze zal weer in de rehab zitten. Ze scheen iets van diarree te hebben. Het zal allemaal wel. Als organisator van het festival denk je meteen, oké, hoe gaan we dit oplossen? Want ze had volgens mij de lijnvlucht gemist en dat ging allemaal niet. Dus we zeiden, nou, kunnen we misschien een privévliegtuig regelen? En kosten uitgezocht. Ik had al iemand op Schiphol stand-by staan om haar dan te ontvangen en meteen door te laten gaan. Dus dat was ook allemaal, stond klaar om aan te bieden. En uiteindelijk, nee, ze heeft niet alleen dit vliegtuig gemist, maar ze gaat ook geen ander vliegtuig nemen. We moesten doorpakken. Toen zeiden we, nou ja, dan moet het dus gewoon een Nederlandse act zijn. Toen hebben we Cresip gebeld. En die hebben toen legendarisch geopend met Rehab. They're trying to make me go to rehab. I say no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, there were no, no, no. Got the time, and if my daddy said I'm fine, it's gonna make me go to rehab. I won't go, go, go. Waar begonnen jullie mee? Hoorde ik nou Flart Amy Winehouse? Ja, we moesten toch even een ode brengen, toch? Ja, ik was er een fan van, nou natuurlijk al helemaal. Dan zijn we een maand later. Ja, en dan is het Noordzee Jazz Festival. Nou, tegen die tijd, we hadden echt wel heel regelmatig samengeknepen billen natuurlijk. We hebben heel veel contact gehad. De agent zei ook van ja, ze zegt dat ze het gaat doen. Dus het was iedere keer ook, er was wel hoop. Anders zouden mensen ook in eerste instantie gewoon meteen al die hele tour eruit halen. Maar er was iedere keer toch nog hoop dat ze zou gaan spelen. En toen hebben ze gezegd, oh nee, het gaat gewoon gebeuren. Hoeveel dat wel niet heeft gekost, hè? Die tour, die band, die crew. Want ook hier weer, iedereen was er. Iedereen was er. Maar het was nog heel spannend, want op die dag zelf was het op een gegeven moment... de hele tijd liep ik naar de tourmanager. Gaat gebeuren, ja. Hier, een sms'je. She's on the plane. Dus wij dachten, nou, het gaat echt gebeuren. Het gaat echt gebeuren. En ik denk dat het een half uur later was dat de agent mij belde en die zei... Nee, het gaat niet gebeuren. Ik zeg, jawel, want ik heb een sms'je gekregen dat ze op het vliegtuig is gestapt. Nee, ze is in de slurf omgedraaid. Hey, I want to wish the best to Amy Winehouse. She had to cancel due to exhaustion. She's getting really famous really fast, and I'm sure they're trying to work her to death. So hopefully you don't mind us filling in for her. Thank you. Hey, softer. Hey, DJ, you got a little bit of that thing for me? They tried to make me go to rehab. Is she here? Make me go to rehab. Candy Dolphin I'm talking about. Candy, you here? Rehab. Where's she at, man? I saw her backstage. Somebody get her. Zo zat ik met mijn ene haar in een krulspeld en nog tuut met de trompetist Jan Verduiker. Van, zullen we dat anders veranderen? En opeens, klop, kwam heel blij iemand van Noordzee binnen. Ja, Amy is er niet, maar Marcus Miller gaat spelen. En kan jij even meedoen? En toen gingen we jammen. Ja, en dat was voor ons helemaal geen big deal, weet je. Ja. Ik dacht alleen maar aan haar. En vlak voordat we opgingen kwam de gitarist. En dat vind ik zo aandoenlijk. Ik vond zo aandoenlijk, die zei van... Dan moet je niet tegen je doen, hoor je godverdomme. Oké, goed. Maar ja, toen vlak voordat we op moesten, komt die gitarist van Amy Winehouse naar me toe. En toen zei ik, ja, ze is er niet, hè. En toen dacht ik nog ergens in... Dan krijg ik zo'n verhaal van, nee, oh god, we hebben wat te stellen met haar. Maar hij kijkt me alleen maar zo aan. En hij zei, nee, helaas weer niet. En toen dacht ik, oh god, zij houden van me. Zij is echt ziek. Godverdomme. Ik wil niet huilen, want ik ken haar helemaal niet. Maar die liefde van die band van haar, dat vond ik zo aandoenlijk. En hun hele loopbaan kapot, weet je. Die gasten gaan door heel Europa. Dus toen moesten wij... Oh. Maar is het dan omdat je haar als muzikant begrijpt, gewoon? Ja. Juist uit die tumult wat je eigenlijk net zelf beschrijft, dat je met een krultang zit, dat je zoiets kan voorstellen. Voor haar was Noordzee ook al een big deal, weet je. Ja. En voor die muzikanten vooral. Noordzee is gewoon een ding. Daar komen al je collega's, alle Afro-Amerikaanse muzikanten die jij bewondert. Die staan er zo aan de zijkant
zo te kijken naar je. Dus ik weet zeker dat zij dat allemaal voelde. Dus het was gewoon heel droevig. Maar goed, verder moesten we gewoon jammen een uur lang. Nou, goed, het was allemaal leuk. Maar uiteindelijk was het niet leuk, want ja, daarna heb ik haar nooit meer kunnen zien. Is het eigenlijk bergafwaarts gegaan. Don't make me go to rehab. I won't go. Ik voel ook altijd een soort van collectieve schuld. En dat is niet dat wij dat ons nou moeten aantrekken, maar wel iedereen keek toe naar hoe iemand naar de kloten ging. Iedereen bleef de bladen lezen waar de foto's in stonden, waar heel veel voor betaald werd van dat enorme leger aan paparazzi die voor de deur stonden. Die onderdeel van haar leven waren, haar heet het opjaagden. Engeland is ook wel het allerergste land wat dat betreft. Het zijn gewoon gemene fuckers. En al die mensen die de story in het privé lezen in Nederland, of ze dat doen in Engeland, de Sun en de dingen, ja, die zijn ook medeschuldig. Je moet die dingen niet kopen. Deze meid heeft gewoon zoveel in de rugzak gehad dat dat niet trok. Ik bedoel, die had al 25 bakstenen in die rugzak en daar is die carrière alleen nog maar bovenop gekomen. Mijn succes is zo vergeleken bij dat, weet je. Maar op het moment dat jij serieus met muziek bezig bent en opeens gaat iedereen alles goed vinden wat je doet, je komt binnen en ze klappen al. Dat is een heel gek gevoel, hè. Je loopt op en de mensen gaan... Dat is echt zo'n... Daar kan je gewoon psychisch helemaal in de war van raken. Je vervreemdt, je voelt je heel eenzaam. Nou, als ik dit al gevoeld heb met mijn ene singeltje, dan weet ik dat zij dat in het 100 miljoen kwadraat heeft gevoeld. En dan word je eenzaam. En eenzame mensen, dat is nooit goed. Later heb ik wel eens teruggedacht over dit concert. En gedacht dat we met z'n allen naar iemand stonden te kijken die misschien toen al hulp nodig had. Iemand duwt haar weer het podium op en dan moet ze maar weer de kunstje gaan doen. Zo voelt het dan een beetje. Terwijl zij gewoon kapot gaat en dan door verschillende dingen. Die tourlijst was ook belachelijk. Tokio de ene dag, New York de andere dag. Allemaal 1 gig. Optredentje daar. Waarschijnlijk vast wel wat verdiend op 1 avond. Maar vliegen van jetlag naar jetlag. Zo kan je niet leven, weet je. Dat geld verdienen, die machine, weet je, dat kan niet. Je kan het niet zo doen. Je kan niet met zoveel mensen afhankelijk zijn van 1 zangeresje. Je kan niet een talent of een ding als commodity maken voor een aantal mensen om geld te verdienen. It's a losing game. 5-story fires you came. Love is a losing game. One I wish I never played. Oh, what a mess we made. Eigenlijk is het een soort van een mantra die je steeds jezelf hoort zeggen. En dat zijn dan haar nummers. En omdat ze zo gitzwart zijn en zo zelfdestructief en zo zo'n urgentie om zo'n laag zelfbeeld eigenlijk. Als je dat blijft herhalen, dan word je daar natuurlijk... En je hebt geen tegenwicht daarin. Dan word je daar natuurlijk ook niet gelukkiger van. And it was more than I could stand. Dat je ziet wat een dusdanig drank- en drugsmisbruik gewoon met iemand doet. Waarmee je volledig je decorum kwijt kunt raken. Bij dit soort dingen, ik vind het altijd mooi om achterkant te weten van een verhaal. Maar in dit geval is dat zo... leidt het maar tot 1 conclusie. Ja. En wat heb ik er dan aan? Though you're a gambling man, love is a losing hand. Though I battle blind, love is a fate resigned. And the memories, they mar my mind. Love is a fate resigned. Oh, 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 oh.
You still listen to your own album? No, I don't even have one in my house. But I mean, when do I hear the album? I hear the album when I go to record stores to do signings and they put it on and I'm like, can you put something else on, please? Because it's weird for me, you know. I'm such a perfectionist that I could not ever listen to my album because I'm such a perfectionist, you know. There's part of me that wants to go back in everyone's house and be like, can I have my album back, please? I'll bring this back in 2 months, thank you. You know, there's part of me that wants to do that because I'm a musician. I want to grow with everything and you know. But that's why I'm lucky that I can make music till I'm dead, you know. NTR. Speciaal voor iedereen.